Camille wint het duel en Stam Paars zit op de eilandraad. Niemand minder dan de stamhoofd Florentien krijgt de meeste stemmen. Florentien. En zo verlaten 5 vrouwen op rij de expeditie. De verhoudingen tussen kamp Noord en kamp Zuid zijn inmiddels behoorlijk uit balans. Op het eerste oog lijkt kamp Zuid een echte eenheid. Ze genieten met volle teugen van het eilandleven. Kamp Noord stapelt verlies op verlies en loopt daarbij nogal wat mentale averij op. Oh, kamp Noord gaat niet lekker op het moment. Ze hebben nog maar 6 avonturiers over en beleven een totaal andere expeditie dan hun rivalen op Zuid. Tijd om de balans te herstellen. Dag 10. We zitten hier 32 dagen. En dat ik hier nu gewoon al 1/3 van de tijd erop heb zitten. En vooral met hoeveel gemak en plezier dat is gegaan. Ja, het is echt een droomstart. Het is echt bizar. Ga je meestretchen? Ik ga het meemaken. Ik ben heel benieuwd. Ik heb nooit, Ik heb dat ook nooit gedaan. Ik kan me nog herinneren dat we de allereerste helse nacht hadden. Dat ik dacht van, jeetje mina, hoe ga ik dit ooit volhouden? Je knippert 2 keer met je vingers en je zit op dag 10. Het is echt bizar hoe snel je daaraan went. Hoe snel je eigenlijk met niks kan leven. Dag 1 dacht ik haal misschien dag 2. Ja, dat dacht ik ook. Dat dacht ik Misschien ook. Ja, jij was dat er helemaal niet in op het begin. Nee. Maar nu wel. Meer. Ja. Meer. Jij bent je helemaal aan het ontpoppen als oermens. Echt waar. Ja. Ja, Ik vind jou er ook steeds aantrekkelijker uitzien. Ik vind het Zou bijna heel op leuk, je die gaan baardjes zitten. bij jullie. Ja, heerlijk. Ja, echt heel leuk. Ja. Nee, ja, het is minder angst en paniek en iets meer berusting en om me heen kijken geworden. Genieten ook? Of kun je daar niet van Genieten spreken? is een veel te groot woord hiervoor. Ik maak mentale foto's en die bekijk ik thuis nog een keer. Ja. Maar nu is er nog veel te veel angst en paniek in mijn systeem om echt te kunnen genieten. Vanwege de onwetendheid? Ja, vooral vandaag. Want ik heb echt het gevoel dat er vandaag iets gaat gebeuren. Ja, dat heb ik ook. Ik heb het gevoel dat er vandaag gehusteld gaat worden. Ik heb ook dat gevoel. Ik haat verandering. Ik vind het verschrikkelijk. En eindelijk had ik een beetje een soort rust gevonden. Ik had mijn modus gevonden op dit eiland. Ik had eindelijk een beetje een goede nacht gehad. En nu gaat het waarschijnlijk nog een keer gebeuren. Ik weet niet wat. Maar het zal niet aangenaam zijn. Het voordeel is wel dat we met zo'n grote groep zijn dat hoe ze ons ook husselen. Je zit altijd met een hoop van kamp Zuid. Ja, Dus als wij de afspraak maken, eerst kamp Noord eruit, Ja. dan zitten we eigenlijk gewoon goed tot de samensmelting. Maar dan moeten we wel afspreken met z'n allen. Ja. Dat nog zo gezegd geen bondjes. Maar kamp Zuid gaat voor. Ja, Altijd. altijd. Oké, iedereen mee eens? Handen op voor eens? Haha, je eerste bondje, jongen.
merk wel dat ik echt lager in mijn energie begin te Ik ook. komen elke dag. Denk je dat we een beetje sterk staan in de proef vandaag? Ik denk dat het wel helpt dat we een eilandraad hadden gisteren. En dat ze moeten dealen met andere dingen. Dus ik denk dat dat wel helpt, maar we gaan gewoon weer lol hebben. Ik moet Rambo weer hebben. Ja. En mag Wilson mee vandaag? Misschien pakken ze Wilson wel af. Ben je niet bang voor dat ze hem afpakken? Absoluut niet. Als je aan Wilson komt, dan kom je aan mij. Jongens, een brief. Lag bij Wilson. Lag bij Wilson. Kamp Noord, pak al jullie spullen en maak je klaar voor de strijd. Sommigen van jullie keren niet terug op dit eiland. Vandaag gaat er iets gebeuren. Stammenwissel. Dat we elkaar gaan missen straks. Ja. Als kiespijn. Nee, ik ga jullie wel... ik ga jullie wel missen, hoor. Ik ga jullie wel echt missen. Ik zat hier echt op te wachten. Ik heb echt mijn best gedaan om er wat leuks van te maken de afgelopen dagen. Het is ook echt wel gelukt. Maar ik zou voor je liegen als ik zeg dat ik niet een beetje meer aanspraak mis. Wat meer verbondenheid mis in het huidige kamp. Oké. Nou ja, dan ga ik even wat verpakken. Hè? Heb ik dat alvast gedaan. Oh jongens, een brief! Een brief! Nee! Zal ik hem voorlezen? Ja. Kamp Zuid. Pak al jullie spullen en maak je klaar voor de strijd. Sommigen van jullie keren niet terug op dit eiland. Nee! Daar was ik dus al bang voor. Ja. Zie je? Oh, erg. shit. Zie je, ik had al zo'n voorgevoel. Ja. Die ligt helemaal niet Oké. lekker. Nee, ik ook niet. is heel kut. Oh, wat erg. Nou jongens, koppen omhoog. Ja. En we komen er doorheen. Ja. Met elkaar. Yes? Nou ja, dus niet. Yes, daddy. Niet met z'n allen. Nee. Zooi. Dit is alles waar ik bang voor was en echt geen zin in heb. You've been waiting, looking off into the night. Search the horizon, watching out for smoke and fire. You knew this day would come. You weren't the only one. And so it began. Het kan dat ze de stammen door elkaar gooien, maar het kan ook dat ze alle mensen wisselen. En ik moet zeggen, ik was er wel aan toe. Ja, ik vind dat niet zo erg. Ja, ik vind het wel apart dat we hier misschien niet meer terugkomen. Het is nu toch gewoon een beetje ons eilandje. Dus, Ja, dit is gewoon tijd. Ik ben ook wel benieuwd, als ik heel eerlijk ben, hoe Twan zich dan gaat verhouden als hij opeens in een, laten we zeggen, in het team van Toby, als we daar opeens samen mee gaan zitten. Ja, dan gaat het moeilijk krijgen. Dat wordt lachen. Kamp Zuid zijn totaal andere kerels. Het gaat lachen worden. Maar ja, ik ben ook wel echt wat toe aan een nieuw stamhoofd. Yes. And so it began. Ik ga kom kijken. Ja, gewoon. Dag Eiland. Ik hoop dat ik gewoon lekker in mijn team blijf. Ik weet wat ik heb aan de mensen die ik heb. Ik krijg zo'n buikpijn. Ik denk, oh shoot, nou gaat het gebeuren. Gaan we eerst nog een proef moeten spelen? Hoe worden die nieuwe teams bepaald? Moet ik als stamhoofd daarin nog iets betekenen? Dus ik heb veel vragen, maar ik heb vooral veel zin. This day would come. Kamp Noord, Kamp Zuid, welkom. Die immuniteitstotem, die wil ik graag terug. Dankjewel. Blijf meteen even bij jou, Vincent. Wat heb je bij je? Ja, Roelof die kwam met een bal en zo is Wilson geboren. Dus Wilson is, zijn beste vriend is de immuniteitstotem. Dus het is, ja, we moeten er alles aan doen om altijd zo'n beetje bij elkaar te houden. Kijk. Roelof, als je Kamp Noord moet vergelijken met Kamp Zuid, wat zijn dan de verschillen? Nou, ze zijn wat
dikker. Ze eten meer. Ze hebben het heel gezellig. Dat heeft met elkaar te maken, denk ik. Ze zijn succesvoller geweest dan wij. Dat helpt ook aan de moed waarin ze zijn, vermoed ik. Wij zijn echt gehard. En zij nog niet. Wij hebben echt afgezien. Het was verschrikkelijk. Ja. Geniet je wel Maar een we beetje? zijn er. Ja. Want het is ook prachtig. Ja. Maar we hebben het zwaar gehad. We Ja. hebben het echt zwaar gehad. Amié, hoe voelt die vriendschap in Kamp Zuid? Oh, die voelt heel goed. Ja, we zijn een hele hechte groep. En hoe komt dat? Nou, ik denk mede doordat we allemaal even actief zijn. Ja. Waardoor je je gewoon aan niemand ergert. Noordin, kun je eigenlijk concluderen dat jullie een totaal andere expeditie hebben meegemaakt dan Kamp Zuid tot dusver? Ja, 100%. Ja? 100%. Ja, ik weet natuurlijk, eigenlijk kan je dat alleen ervaren als je ook in het andere kamp bent geweest. Maar ja, deze expeditie is wel echt klap op klap op klap op klap geweest. Dus ja, ik durf wel met 100% te zeggen dat onze ervaring gewoon echt wel anders is dan die van hun. Ook al ja, ben ik nog niet bij hun kamp geweest, maar dit was wel echt een pittige expeditie tot nu toe. Maar ik ben blij dat ik er nog sta. Hoe was het eigenlijk, zo'n dagje vrij gisteren? Ja, heerlijk. Heerlijk. Ja? Ja, we hebben gewoon kunnen chillen, eten. Ja, dat is waar ik vooral heel goed in ben, in niks doen. Dus dat was wel echt lekker, ja. Fijn. Goed, expeditieleden. Kamp Noord, Kamp Zuid. Het is vandaag dag 10. En vanaf vandaag wordt alles anders. Stamhoofden Twan, Lies, Kevin en Tobias, ik wil jullie graag hier hebben. Oh god. Als ik gestrest ben, dan proberen mijn hersenen alle mogelijke, meest verschrikkelijke scenario's te bedenken. De stamhoofden moeten tegen elkaar en ik val daar af en ik moet naar huis. En nou ja, goed, het ene verschrikkelijke scenario na het andere, die passeert de revue. Twan en Lies, Kevin en Tobias. Ik geef jullie zo meteen 1 minuut de tijd om 1 iemand uit je eigen kamp te kiezen. En hij of zij krijgt een hele belangrijke taak. Denk dus goed na. 1 minuut, de tijd gaat nu in. Volgens mij moeten we niet alleen maar aan kracht denken nu. Volgens mij moeten we ook tactisch en breder denken. Ja, ik denk dat het voor mij nu over is als stamhoofd. Ik heb gelijk wel dat gevoel. En ja, nu moeten we gaan kiezen wie wordt er als het ware een nieuw stamhoofd. De minuut is voorbij. Twan en Lies, wie hebben jullie gekozen? Shirendi, En waarom? omdat hij sterk is en vertrouwen hem. Het is wel een eer voor me sowieso, want ja, ze moesten een belangrijke persoon kiezen om daar te komen staan. Dus het is een eer. Kevin en Tobias, wie hebben jullie gekozen? Amié, Amié. omdat deze expeditie niet alleen maar draait om kracht, maar om veelzijdigheid. En dat heeft ze. Ik denk gelijk, ja, als dit de hustle is, mag ik straks gewoon mijn eigen teampje helemaal gaan samenstellen. Nou, meer controle kan je niet hebben. Dus ja, ik kan niks anders voelen dan dat ik vereerd ben. Tobias en Kevin, Twan en Lies, vanaf nu zijn jullie geen stamhoofden meer. Jullie mogen terug naar de groep. Dank je. Expeditieleden, dit is de mix. Ja. Dat zijn 2 woorden waar ik het bangst voor ben geweest met de expeditie, de mix. Van tevoren was ik natuurlijk heel bang om in een groep terecht te komen waar ik me misschien niet in thuis voel. Maar nu ben ik nog banger om de mensen waarbij ik me zo thuis voel te verliezen. Shirendi, Amié. Hopelijk die beslissing dat je maakt, die mensen dat je kiest, wordt je nieuwe dreamteam. Ik kan gewoon precies de mensen kiezen waarvan ik weet, met jullie ga ik het verst komen, jullie vertrouw ik het meest. Dit is gewoon ultieme controle. Amié, Shirendi. Ik heb in mijn hand een steen. 50% kans, Amié. Jij mag een hand kiezen. Als je de steen hebt, mag jij als eerste beginnen met het kiezen. Oké, dichtstbijzijnde. Amié, jij mag als eerst beginnen.
straks. Sowieso is dit weer zo'n schoolpleingevoel. Ik word vast als laatste gekozen. Elke keer als Sherendi moest kiezen, ging ik zo staan. Dit gaat mij echt niet gebeuren. Holy shit. Ik snap het niet. Waarom? Waarom ik? Hoezo? Amélie, jij moet iemand kiezen van het andere kamp. Oké. Er is een afspraak met het oude kamp Zuid. Noordin, Si en Twan. Dat zijn gewoon de 3 sterkste spelers. En die willen we eruit hebben. Maar als ik Twan als eerste kies, dan geef ik hem misschien het gevoel van... oké, ze willen mij echt heel graag. Zodat we zijn vertrouwen kunnen winnen. Dus die keuze was heel snel gemaakt. Twan. Ja, Amélie kiest gelijk mij. En ik denk, oh, oké. Twan gaat naar kamp Zuid. Dus ik ben mijn maatje kwijt. Ik zit in het andere team. Sherendi, aan jou dezelfde vraag. Kies iemand uit het andere kamp. Ik probeer eigenlijk op dat moment even oogcontact te vermijden. Kies mij niet, kies mij niet. En denk goed na. Niet Camille, niet Camille, niet Camille, niet Camille, niet Camille, niet Camille, niet Camille. Tobias. Tobias. En ik denk alleen maar yes. Camille heeft zich gewoon zo bewezen in de proeven... dat ik echt denk, hoe kies je hem niet? Tobias gaat naar Noord. Schoorvoetend begeef ik mij richting Sherendi. Mijn noodlot tegemoet. Amélie, kies een vrouw. En het mogen alle vrouwen zijn. Dit is een hele moeilijke. Enerzijds kan ik Lies kiezen. Een vriendinnetje van thuis. Iemand die ik al langer ken. Iemand die ik vertrouw. Of ik kies Ro. Een vriendinnetje van hier. Met wie ik een bondje heb. Ik hoop heel graag of Amélie of Robin in mijn team te hebben. Het liefste allebei. Die heb ik echt gemist. Robin. Sherendi, ook jij moet een vrouw kiezen. Mogen alle vrouwen zijn. Lies. Balen. Heel erg balen. Niet bij de meiden. Dat is, ik zie ze bij de samensmelding. Strategisch kan ik haar lekker op goede momenten goed plaatsen. Goede speler ook. En ja, ze kookt echt lekker. Amélie, kies iemand uit je eigen kamp voor de ander. Voor de ander? Ja. Holy shit. Het is sowieso niet een van de mannen. En dan denk ik zat al daarvoor te kiezen van ga ik Flo of Linda eruit stemmen. Dus misschien kan je Linda dan nog wel houden als troef. Dat je die eruit kan stemmen. Wie geef je weg? Marieke is heel goed in leiding geven. Maar verder heb je ook weer niet zoveel aan er in de proeven. Dus sorry Mariek. Jij gaat naar de andere kant. Marieke, sorry. Ik snap het niet. Ik snap niet waarom. Dat is voornamelijk de vraag. Waarom? Waarom ik? Hoezo? We zijn toch maatjes? Oh, oké. Dan is Marieke hun zwakste speler dus. Oké. Dan weet ik alvast. Sherendi, ook jij moet iemand kiezen uit je eigen kamp die je weggeeft aan de ander. Bij de meeste van de proeven dat we hadden, was Roelof een zwakke link. Roelof. Roelof. Dacht ik, yes, dankjewel. Ik had nooit gedacht dat ik blij zou zijn om een weggevertje te zijn. Maar nu wel. Welkom. En ik denk alleen maar, ik had Roelof als tweede gekozen. Dus ik ben super blij met Roelof. Kom maar. Met elke keuze die er gemaakt wordt, zie ik het rode kamp steeds vervelender worden. Daar wil ik niet bij. En het groene kamp steeds beter. En ik dacht dat ik zenuwachtig was op de eilandraad, maar dan word ik echt heel erg gestrest eigenlijk gewoon. Amélie, kies willekeurig. Camille. Heel makkelijk. Camille. Kom maar. Matthias. Ik weet, Matthias is heel goed met Tobias, dus die band wil ik niet kwijtraken. Amélie, kies willekeurig. Kevin. Kevin zit in mijn bondje. Ik heb Ro al in mijn team. Dan heb ik mijn bondje weer bij elkaar. Ik wil natuurlijk bij Amélie. En elke keer als Sherendi moest kiezen, ging ik zo staan. Ik denk, nee, dit gaat mij echt niet gebeuren. Noordin. Een van mijn voormalige teammaatjes
Kom bij mij, maatje. Er zijn er nog 3 over. Koen, Linda, Vincent. En dan blijf je opeens als laatste over. Ja, dat is toch een beetje een vervelend gevoel. Sowieso is dit weer zo'n schoolpleingevoel dat je denkt... oh, ik word vast als laatste gekozen. Amie, kies willekeurig. Koen. Oh, en dan kiest ze mij. Ik kan wel janken. Ik had geen beter team kunnen dromen. Kijk ze staan. Vincent, Linda. Shirendi, kies willekeurig. Ik wil in principe met mijn oude team blijven, want ik weet wat ik heb aan iedereen. En hij is ook van mijn oude team, dus Vinnie, let's go. Wilson mag naar zijn eigen huis terug. En ik kan Vinnie ook lekker sturen, joh, dus dat heb ik ook nodig. Dan heb ik iemand aan mijn kant voor later. Linda, Nou, dat was het dan. dat betekent dat jij over bent. Ik ga gewoon naar huis nu. Want we zitten het is een oneven aantal, dus iemand moet nu naar huis. Linda, jij mag zelf kiezen in welk kamp je wil zitten. Ja. Kom maar lekker schat. I'm back in the game. Jullie moeten me van het eiland schoppen, schatjes. Team Rood, Team Groen. Ik hoop dat dit niet al te spannend was voor jullie, want jullie kunnen jullie op gaan laden. Jullie gaan meteen de strijd met elkaar aan. Ja. Voordat jullie op de boot stappen, vind je een koker. Steek die in je tas. Duidelijk? Ja. Heel veel succes. Er wordt gezegd, pak een koker. En ik denk, ik verlies altijd met dit soort spelletjes. Dus whatever, ik pak gewoon een koker. Ik heb echt geen idee wat er in die koker zit. Ik ben er ook niet echt mee bezig. Het enige waar ik aan denk is, deze moeten we echt winnen. Want ik zit in een heel nieuw kamp die bijna volledig kamp Zuid is. En mijn positie is nu helemaal niet stabiel of gegarandeerd. We mogen weer een proef doen. En ik denk alleen maar, wij zijn ready. Wij gaan dit doen. Ik denk dat wij supersterk zijn. Godzijdank heb ik een van mijn maatjes wel bij me in het team. Zonder hem was ik denk ik gewoon overboord gesprongen. Ik heb meerderheid van de oude, 3 nieuwe. Dus ik hoop dat ze ook goed samen gaan komen met mijn oude team. Dan hebben we een dreamteam. Er staat in ieder geval weer een vrouw naast me. Ik heb gehoopt op iets meer dan 1. Maar ik voel me goed. Let's go. Misschien een paar enorme wipwappen. En we denken, dit wordt een balansproef. 2 gigantische wippen in het water met aan de ene kant 5 ballen en aan de andere kant een net. Welkom expeditieleden. Kevin, op de weg hier naartoe is er iets voorgevallen. Hoe gaat het met je? Niet zo goed. Wat is er gebeurd? Ik deed mijn waterschoen aan en daar zat een duizendpoot in. En ik deed hem helemaal aan en toen prikte die in mijn grote teen. En toen deed mijn voet heel erg pijn, maar die trok weg. Maar ik heb het gevoel alsof ik hier niet ben nu. Ik ben helemaal, het leven is een beetje uit me gedropen. Kevin, het is een zware proef. Ben je bij machten om deze proef te doen? Nee, natuurlijk niet. Jullie zijn in de meerderheid, dus er zal sowieso iemand niet meespelen. Sorry jongens. Nee, het is helemaal oké. Het is helemaal oké. Wat is jouw beslissing? Ik doe niet mee. Oké. Dag lieverd. Sterkte. Oké, expeditieleden. Het doel van deze proef is om die 5 ballen in die houders te krijgen. Dat klinkt simpel, dat is het niet. Jullie starten straks vanaf het strand en rennen naar die constructie. Als je op de wip zit, pakt één van jullie een bal. Jullie zorgen ervoor dat die bal naar het andere uiteinde komt van die wip. Dan gooi je de bal over het obstakel waar iemand anders, die op de andere wip zit, hem opvangt. Daar zorgen jullie ervoor dat die bal in de houder komt. Let wel, als je een bal laat vallen,
dan zal een willekeurig iemand het water in moeten duiken om die bal terug naar de startpositie te brengen. Het kamp dat als eerste 5 ballen naar de overkant weet te brengen, wint deze proef en daarmee immuniteit. Is het helder? Ja. Maak je klaar. Net omhoog, dat is beide binnenste kanten omhoog. Die moeten doen als we gaan overgooien. Wat schetst mijn verbazing? Onmiddellijk komt er een tactiek. Dus Vincent, jij moet communiceren op de linker wip. Ja. Al heel snel vormen de personen zich op de wip. Ik krijg een positie waarvan ik denk, ja, daar kan ik wel mee uit de voeten. We zijn eigenlijk binnen 3 minuten hebben we dit hele klusje geklaard over hoe we dit tactisch gaan oplossen. Twan gaat als eerste op, dan ik. Linda, dan jij, ik als laatste. Oké. Jij dat, zus gaan we dat doen. Zij was zo doortastend. Je merkte ook dat is de drill van Kamp Zuid. Dat is hoe ze steeds van ons gewonnen hebben. Team rood, team groen. Jullie weten wat er op het spel staat. Het voelt voor mij echt alsof we niet in een winnend team zijn samengesteld. En ik kijk naar de overkant en ik zie daar gewoon het oude eiland met Roelof en Twan. En wij zijn overgeleverd aan Toxic Kamp Noord. Expeditie ligt weer helemaal open. We beginnen met een schone lei. In het groene kamp heb ik mezelf weer naar binnen gewerkt. Ik wil absoluut niet de zwakste schakel zijn in deze proef. Dus ik ga gewoon... Laat zien wat je waard bent. Vikinghoedje op, ga met die banaan. Team rood, zijn jullie klaar? Ja! Team groen, zijn jullie klaar? Ja! 3, 2, 1, go! Klim die trap best soepel op en dan ben je op dat wip-wap ding. En dan denk je wel van shit. Oké, niet te lang twijfelen. Ga naar je rechterkant, zorg dat je goed vasthoudt. En ik sta gewoon ready om te beginnen. Ja, jawel, kom maar. Ik ga als derde omhoog om de ballenpakker te zijn. Ik klim daar naartoe en ik denk, wat is dit hoog? Ik wist niet dat ik hoogtevrees had, maar ik merk dat nu toch heel erg. Iets verder door. Ja, iets verder door. Die wip staat zo en we moeten natuurlijk naar beneden. En ik moet naar de voorkant. Dus ik trek me echt met mijn armen naar boven en ik voel me dijen schuren tegen die planken. Maar ik denk alleen maar bijten op je tanden en gaan, want deze gaan we winnen. Rustig. Rustig. Ietsje naar voren, Linda. Achteren. Mijn taak was de balans houden. De man van de evenwichtsbal. Ik moet de eerste bal pakken en dat is zo spannend. Naar achteren, naar achteren. Ik denk alleen maar niet laten vallen, niet laten vallen, niet laten vallen. Hou je vast. Ja, wacht. Ook Marieke heeft de eerste bal te pakken, dus ze gaan gelijk op. Ik ga rustig proberen te staan, ja? Heb je de bal? Ja. Noordin staat klaar om te vangen bij team rood. Stilstaan. Kom jongens! Niet hoog. Ben je klaar? Ja. Come on, baby! Maar dan krijgen we te horen dat Sherendi op het plateautje had moeten staan. Dus de eerste bal moet terug, want die is niet goed. In the heat of the moment heb ik vergeten dat ik helemaal naar boven moet. Dus dan die telt niet. Bro, dit kost een tijd. Niet bewegen! Oké, die bal moet terug en dat wil je met dat het zo min mogelijk tijd kost om die bal terug te gooien. Niet bewegen! Kijk, ze bewegen. Shit. Dit is niet wat we afgesproken hebben. Ja, verder. Heel goed. Rust. Oké, rust. Ja.
Blijf daar. Blijf gefocust. Ja, ik kijk Camille aan en ik denk, oké, nou, we zijn er klaar voor. Ik probeer het in mijn hoofd een beetje uit te rekenen hoeveel het moet. Nee! Oké, wacht. Blijf daar. Blijf. Niks naar beneden. Koen iets naar beneden. Ik ga, ja? 1, 2. Hij ligt, jongens. Rustig, hou hem steady even. Ik moet heel laag pakken. Ik ben gewoon heel erg bang om ervan af te vallen, want het is zoveel hoger dan gedacht. Communiceren. Oké, wij mogen door. Ga maar. Wacht op Camille. Ja. Oké. Blijven. Gaan we naar voren. Wanneer ik daarboven kom om te staan, dan is het een beetje eng, want het wiebelt ook. En Jurendi laat de bal uit zijn hand glippen. Dat betekent dat rood weer een bal uit het water moet gaan vissen. Straks. Waarom gaan we omhoog? Het gaat goed, jongens. Het enige wat ik kan denken is, oké, hou hem vast, laat hem niet vallen. Lekker! Nou ja, dan sta je op die balk en dan denk je, die bal moet niet vallen, ik moet niet vallen. Hoe gaan we dat doen? Hou je goed vast. Camille en ik kijken elkaar echt aan van, oké, ben je er klaar voor? Ja. Ja! En hij valt echt perfect zo precies in zijn lap. Pak de volgende maar, jongens. Ja, zodra Twan de bal gooit, mogen we die tweede bal pakken. En het is nog een beetje chaos. Moet Roelof bewegen, moet Linda bewegen, moet ik bewegen. Maar het gaat toch ook wel weer redelijk soepel. Ik probeer met één hand die bal in het houdertje te zetten. En met mijn andere hand probeer ik me ook nog vast te houden. Heel voorzichtig neer. Heel voorzichtig. Jij is gelukt! Door! Ik heb hem. Perfecte gooi, daarom hebben we hem daar. Nou ja, dan sta je op die balk en dan heb je eigenlijk alle twee je handen vast aan die bal. En dan denk je, die bal moet niet vallen, ik moet niet vallen. Hoe gaan we dat doen? Ja, kom maar. Geef jullie de bal maar door, hè. Begin maar met de volgende bal daar. Twan gaat nu de tweede bal gooien. Hij moet op het groene vlak, Amjé. Hij moet op het groene, al mag niet gooien. Mijn functie is alle ballen die aankomen in het rekje zetten. En ik vind het een hele fijne functie, want dat betekent dat ik het grootste deel van de tijd aan de laagste kant van de wip zit. Niet bewegen. Laat weten wanneer jullie klaar zijn. Ja, klaar. Nee. Hoor dan. Oké, ja, let's go. En ook Lies heeft een bal in de houder. Het gaat gelijk op, want Jurendi klimt alweer naar boven. Lekker! Ik kom naar beneden. Oké, naar beneden, jongens. Het gaat goed, jongens. Ja? Oh nee, dit werkt, Justin. Heel even wachten. Nog niet bewegen tot mijn teen. Even wachten, we moeten hem nog inleggen. En nu? Ja, en nu moeten ze de wip omhoog zien te krijgen. Ik hou me zo vast en ik doe heel langzaam zo, hang ik en dan de andere kant. Hey. Twee zit. En dat gaat eigenlijk wel goed. Ik heb die wippap in bedwang. Interessant om te zien dat de verdeling bij beide teams anders is. Wij houden die twee wips aan de netkant altijd omhoog, waardoor dus Jurendi en Noorden telkens moeten klauteren. Aan de andere kant wippen ze dus de hele tijd op en neer. Heerlijk, we hebben weer een. Oké, we gaan weer een beetje terug. Iets verder, iets verder, iets verder. Heb je weer een bal? Ja, hoog. Oké, stil blijven staan. Ja, oké, door. Dit gaat goed. Het was eventjes een klein stoomlocomotiefje, maar het loopt gesmeerd. Iedereen luistert. Jurendi gooit die bal perfect, ik vang hem perfect. En hup, ik glijd steeds sneller. Hup, Matthias. Stil blijven. 3 zit erin. 3 stuks voor groen en 2 stuks voor rood. Ja. Top. Lekker.
Eentje nog, niet te veel, niet te veel, niet te veel. Ja, hij zit. Yes. Derde. We hebben tijd, jongens, rustig aan. Kom op, jongens. Jullie kunnen het. Niet te snel, niet te snel. Nog iets naar achter toe, we hebben tijd. Het enige wat ik kan denken is, oké, jongens, dit is de laatste. Hou hem vast, laat hem niet vallen. Kom op. Leg hem neer, leg hem neer. Nee, wacht. Leg hem neer. Leg hem neer. Dat betekent dat Team Groen de winnaar is van deze proef. Gewoon de 5e proef die ik win. En ik ben op dag 10. Dat is gewoon bizar. Het gevoel van overwinning met het nieuwe team was nog zoeter dan de overwinning met Kamp Noord. En eat this, Tjurandy. Ja, dan hoor je in één keer een gegil aan de andere kant, wat je al zo vaak hebt gehoord. En dan weet je wel hoe laat het is. Dat fucking Groen weer gewonnen heeft. Gadverdamme. Gefeliciteerd, Team Groen! Dankjewel! Yes! Die is in de pocket. Nieuwe samenstelling. Lekker, toch? Ja, lekker. Heerlijk. Ja, Team Rood. Waar gaat het mis, Tjurandy? Nee, geen niet mis. Het is gewoon, hun waren sneller vandaag en ze hebben gewonnen. We hebben heel goed samengewerkt en ja, het is gewoon kijken wat beter kon gaan. Maar slecht ging het zeker niet. We hebben ons best gedaan. Ja. Ja. Vind je het niet vervelend om elke keer dit te zeggen? Nee, het is gewoon elke keer leermomenten. Maak ons sterker en we komen sterker terug. Dus ja, van deze leer je en kom je beter terug. Je houdt de moed erin? Zeker, altijd, Okay. altijd. Goed zo, goed zo. Team Groen, jullie speelden natuurlijk niet voor niets. Jullie speelden om wel 3 dingen. Maar voordat ik ga onthullen wat het allemaal is, halen we eerst Kevin erbij. Want he is alive and kicking. Oké dan. Team Groen, de immuniteitstotem. Hij staat hier. Wie komt hem halen? Amjé, alsjeblieft. Dankjewel. Voordat je meteen wegloopt, heb ik nog iets anders voor jou. En natuurlijk jouw hele team. Spaghetti, tomatensaus. En jullie krijgen ook nog gehakt. Gehakt nog. Oh, we gaan hier zo van aansterken. Dit is de allerbeste prijs die we tot nu toe gehad hebben. Maar Amjé en Team Groen, dat is nog niet alles. Jullie gaan de tafel dekken op Kamp Zuid. Gefeliciteerd. Jullie zijn dus nu Kamp Zuid en jullie zijn Kamp Noord. I'm going home, baby. Expeditieleden, jullie mogen terug naar jullie eiland. Dank jullie wel. Ik ben trots op mezelf ook dat ik een goed team heb samengesteld en dat het werkt en dat we gewoon gewonnen hebben. Ik ga Kamp Noord nooit zien. Ik moet naar Kamp Noord. Ja, dit doet wel echt pijn. Echt pijn. Nu moet je dus gaan konkelen, zoals we dat in Kamp Zuid noemen. Het brengt veel onzekerheid. Dat wordt weer eilandraad. En dan voel je de bijl natuurlijk wel hangen. Marieke, Tobias en Matthias, de nieuwelingen van Rood, betreden met knikkende knietjes voor het eerst Kamp Noord. Wat vinden jullie ervan, jongens? Ja, het is indrukwekkend. Het is echt anders. Veel grotere bomen dan bij ons. Ja. En een veel groter eiland ook. Het is een gigantisch eiland. Ja, er is helemaal niks mis met dit eiland. Nee, echt... Zeker niet. Ik weet niet of ik ons eiland nou zo heel veel... Ja, dat meen ik serieus. Ons eiland, dat is wel een compliment, ons voormalige eiland. Voormalige eiland, Ja. mooi. Home sweet home, welkom op Kamp Noord. Ja. Nou, ik Het is wel een heel ander soort, maar fijn. Het is een gebroken, gemarteld en getraumatiseerd eiland waar we terechtkomen. En het kan nog zo mooi zijn, maar je voelt aan alles dat het niet pluis is. Wat dachten jullie? Zo lekker voelt dat we nu gewoon echt één team zijn. Ja, fijn hè? Zo fijn. Geen stammen gedoe meer. Ja, man.
Hebben wij toch overleefd als stamgeel? Ja, we zijn er wel nog. Voor de krabbetjes. De slechtste stam uit de geschiedenis van Expeditie Robinson. Er is zoveel gebeurd op dit eiland dat ik denk 1 kilo Palo Santo stokjes de negatieve energie hier nog niet kunnen wegroken. Het is de harde realiteit. De harde buitenwereld. Ook Kamp Zuid heeft een paar nieuwe bewoners. Home sweet home. Kamp Zuid. Lekker hoor. Wauw, het is wel mooi. En ik merk natuurlijk ook van ja, ik moet nu echt even snel mijn best gaan doen om er echt bij te passen. Ik voel me gered. Ik voel me gered. Ik zit nog steeds in een soort roes van geluk. Ik ben zo blij dat alles veranderd is. Het is zo mooi, iedereen is zo aardig. We hebben spaghetti. Wow. Het is mooier. Het is een heel groot mooi strand. Het ziet er lieflijker uit. De klamboes hebben ze op een rijtje op het strand gezet. Er staat een waslijntje hier, er staat een waslijntje daar. Eigenlijk is alles beter aan het nieuwe eiland. Nou, dit is het kamp. Hier zitten we met z'n allen te eten en hier wordt gekookt. Lekker. Dit is een 5-pits. Ja, en die hut hebben we eigenlijk nooit afgemaakt en die gaan we ook niet afmaken. Dus het is eigenlijk die als je binnen wil en die als je buiten wil. Oké. Hebben jullie vragen? Wil je even acclimatiseren? Ik heb de jackpot gewonnen, denk ik. Dit is paradijs. Het is zo mooi. Alles is er. Jongens, waar ben ik? In de hemel. Ik ben gered. Dank jullie wel. Alsjeblieft. Dankjewel, Cherendi, dat je me hebt weggegeven. Ja, dat. Sukkel. Ja. Oh. De oudgedienden van Kamp Noord laten er geen gras over groeien. En logisch, ze gaan morgen naar de eilandraad en er zal gestemd moeten worden. En hebben jullie al een idee? Wie denk jij? Ik dacht Marijke. Marieke? Ja, maar ik vind het wel echt heel fijn als we een keer misschien een piemel eruit kunnen sturen. Ik heb nu al 2 keer op een vrouw moeten stemmen, noodgedwongen. Ik ga het gewoon niet nog een keer doen. Ik wil best op Vincent. Ik zeg dat in de hoop dat zij daar misschien in mee willen. Ik ga peilen ook wat die mannen zeggen. Ja. Je moet ook peilen, dan komen we weer terug. Ja. Onze 3 en kijken wat Maar iedereen jij zegt. zegt Vinnie liever. Ja. Mijn plan was gewoon simpel. Marieke en Vincent is voor mij een beetje om het even. We knikkeren Marieke eruit, staat Lies ook minder sterk, meer mannen. 1 en 1 is 2. Uiteindelijk zou het natuurlijk fijn zijn als we allemaal met de neuzen dezelfde kant op staan. Maar Lies twijfelt al de hele tijd om misschien toch op Vincent. En een andere groep gaat op Vincent. Ja, dat is dan 4 tegen 3. Gewoon, ik ga gewoon een beetje andere. Ja, ik ga... Dus ja, het spelletje is echt weer begonnen. Nou, Toby, ik weet niet wat jij. Maar ik ben... ik vind het een mooi eiland, maar ik ben er niet echt gerust op. Nee, ik vind het... Nou ja, kijk, je komt dan een kamp binnen van mensen die gehard zijn. Dus ze weten hoe het is om iemand eruit te stemmen. En dan zitten wij er ineens met z'n drietjes tussen. Dus het zou zomaar kunnen dat zij met z'n vieren denken... we gaan die 3 er gewoon uitwerken. We hebben met Kamp Zuid een masterplan afgesproken waar je ook terecht komt. Twan, Noordin en Cherendi moeten eruit. Die gaan als eerst. Ja, ik was hier al bang voor. Dit is dus precies wat ik niet leuk vind aan dit programma. Nee. Dit gekronkel, dit gedonder. Ik heb 2 van de prooien hier in de groep zitten. Maar we zijn wel in de minderheid. Ik heb alleen Matthias en Marieke. Voor de rest zijn het alleen maar leden van Kamp Noord. Ja, het is heel lastig, want je kan dus of met de mannen mee... met het bondje dat we de eerste dag een beetje hadden. We gaan gewoon 1 voor 1 de vrouwen eruit stemmen. Maar ik hou liever aan mijn Zuidbondje vast. Maar dan moet je het nog wel eens overleven hier, want we zijn in de minderheid. Ja, maar Vincent gaat wel mee. Ik denk Lies misschien, ook wel. Dit wordt een hele vieze, bloederige strijd in de modder. Dit wordt goor en daar heb ik helemaal geen zin in. Oh, hoe laag kan een mens bij de grond raken? Ik had alles op Kamp Zuid. We hadden alles. Ineens het was zitten we gezellig, hier. we hadden eten. Er zaten krabben onder de stenen. Oh nee, deze late vlakte zonder enige levend wezen. Vind je het lastig dat Roel weg is, Vince?
Nee. Ja, ik vind het jammer. Ik vond het wel gezellig. Maar... Nee, ik ben blij met de nieuwe teamleden. Ik denk, het ziet er als een geoliede machine uit. Wel veel geolieder dan wij dat waren, eerlijk gezegd. En ik merk nu ook wel dat ik dat met terugwerkende kracht eigenlijk toch ook wel als echt grote zwakte vond. Ja. Het is een team effort. Ja. En dat was het niet altijd. Net als met dat slingeren met die blokken. Kijk, je kunt wel zeggen, Roelof die is van die evenwichtsbalk afgevallen. Ja, dat is waar. Maar ik vond ook dat dat geklooi met die blokken bijzonder lang duurde. Dit wat je nu zegt, dat vind ik echt nergens op slaan. Luister nou hoe er nou net gecommuniceerd wordt, hoe duidelijk de afspraken waren. Dat heb ik wel gemist in de... Ja, daar ben ik het 100% mee eens. Maar dat met die evenwicht, dat vind ik nergens op slaan. Ja, wat is nou voor onzin dit weer, joh? Echt, jongen. Godverdomme. Ik begin steeds meer met je eens te worden over je stem. Ja. Je moet ook vaker luisteren naar mij. De man heeft in één keer praatjes, jongen. Hij heeft sowieso iets goeds in zijn koker. Dat kan niet al. Oh, ik heb nog helemaal niet gekeken. Ik Snap je? vergeten. Snap je? Heb Ja, jij al gekeken? hij heeft al lang niet gekeken. erop, want het is veel te hard nu. Hij heeft al lang gekeken, hoor. Anders doet hij niet zo. Je zou denken, we hebben een voordeel met 4 kamp Noord en 3 kamp Zuid. 1 op 1 pegelen we ze allemaal eruit. Alleen, waar ik een beetje echt spuug helemaal gewoon klaar mee ben, is dat zwakkige, zielige gedoe. Ik kan het gewoon niet meer opbrengen. We gaan niet veel eten hè, vanavond. Bereid je daar even voor. Ja, we eten nooit veel. Nou, maar nu eten we. Zij eten pasta bolognese met zo'n spaghetti mond. Dat is zo aan de zijkanten zo helemaal tomaterig Ze gaan is. zo allemaal zo'n sprietje en dan zo... Oh, lekker. Heb je dit blok kaas gezien? Ja. Nou, Italiaanse Excuses. goden. Oh, mamma mia. Het is wel heel veel. Oh, Dat is mijn veel te veel. Dichtbij. Oh, die lucht. Zit er nog in? Oh yes, darling. I'm gonna eat tonight. Lekker hè? En dit is gewoon een bord alsof je het in Nederland bent. Ja, ga lekker zitten. Is dit jouw koker? Eet smakelijk. Jongens, het heet smakelijk. Smakelijk. Dit is gewoon alsof ik bij de Italiaan zit. Oh my god, wat lekker. Dit is een soort pre-samensmeltingsdiner. Nou, niet normaal. Toch? Is toch goed? We zijn een soort samensmelting. Ja. Lekker? Ja, dit is niet normaal. Holy shit. Ik denk dat dit misschien wel de beste spaghetti is die ik ooit in mijn leven heb Ja, gehad. ik zat ook letterlijk te denken. Ja. Onvergetelijk. Nou, welkom in Kamp Zuid, jongens. Is het hier nooit gezellig, zo iedereen lekker bij elkaar? Bij ons zat iedereen gewoon om het vuur. En waren met z'n allen aan het koken en praten en dan was het eten er. Straks. Vincent heeft tegen de boys gezegd dat hij op mij zou gaan. Als eerste gekozen en ik steek als eerste een dolk in die rug. Als jullie zeggen, we gaan met z'n allen op hem. Kijk jij dat het veiliger is? Het lijkt hier wel een vrouwenkerkhof, dus ik hoop hier levend vanaf te komen. Heb je een beetje met de anderen ook kunnen praten en zo? Nou, met jou, Matthias, Marieke, Lies even op de boot. Nee. Maar Shurendi en Noordin weinig. Nou, ik heb ook een beetje het idee dat die hun eigen plannetje hebben. Ongetwijfeld. Maar ik zei al tegen Matthias, met mij valt echt over alles te praten. Ja. Dus ik ben niet gehecht aan oude clubjes en dingen en zo. Kijk, ik wil die samensmelting halen. En ik heb het idee dat ik dat linksom niet voor elkaar ga krijgen. En dan moet ik rechtsom. Dus die spindokter in mij, die moet wel even aan de slag. En kijken of de geur as kan worden. En misschien wel veel sneller dan ik had gedacht, lava. Klopt wel. Oh ja. Hemd? Dus ik had een beetje warm. Beetje die schaaltjes even aan wennen, hè? Nee? Ja, ga je gang.
Het is lekkerder dan spaghetti. Veel lekkerder. Veel lekkerder. Een soort van Friede Mer is het, hè? Ja. De grote die twijfelen hier over, hè? Ik eet hem zo op, man. Dat is echt geen probleem. Doe anders half jullie Ja, allemaal. we moeten... Ja, kan je het houden? Het is een nieuwe dag en Kamp Zuid heeft nog een verrassing in de tas zitten. Bijna vergeten. Gaan we hem openmaken Ja. allemaal? Toch? Ja. Ben je voor? Ja, nou ja, jammer. Ik ben hier. Ik heb een bord pasta op. Kan mij het schelen. Ik heb gewoon een immuniteitsmunt zonder daar iets voor te hoeven doen. Ik heb er gewoon één. En dat voelt zo goed. Niks. Oh, net tegen! Dat is wel... dat is gewoon kut. Extra stem. Extra stem. De extra stemmen Als je 2 extra stemmen. zitten op de eerstvolgende eilandraad in de stemkoker. Ja. Ik denk het wel. Ik heb 1 extra stem. Ja. We gaan gewoon 3 keer winnen, jongens. Ja. We gaan niet eens op een eilandraad komen. Dat is het Nee. idee. Op Kamp Noord zijn ze minder open over de inhoud van de kokers. Blijft een beetje gissen. Ik kan zelf kijken. Je raadt nooit wat ik heb. Je raadt nooit wat ik heb. Ik zal zoveel kokos met knikkeren. Oké, dus Lies heeft die immuniteitsmunt. Marieke heeft denk ik 2 stemmen. En van Vincent weet ik dat hij 1 stem heeft. Ik zit een beetje te rekenen. Wie zou nou extra stemmen hebben? Heeft er iemand immuniteit? Wat dit, wat dat? Het is echt... ik word er helemaal niet goed van dat gereken de hele tijd. Dus ik hoop dat iedereen zich aan zijn woord houdt. En dat we dadelijk niet voor verrassingen komen te staan. In ieder geval dat ik niet voor een verrassing kom te staan. Echt een stom spel, joh. Zeker stom. Ja. En we hebben gewoon niks. Helemaal niks. Ik heb een prachtige munt gekregen in mijn koker. Natuurlijk ben ik blij, want het kan je natuurlijk je leven redden. Maar ja, je wordt er ook een doelwit. Wat ik wel een mooie bijkomst vind van die munt is dat je hem mag weggeven. En dat ik op die manier wel iemand zou kunnen redden in een later stadium als ik dat wil. Vrees jij nog? Nou, Vincent heeft tegen de boys gezegd, tegen Noordin en Sea, dat hij op mij zou gaan. Ja. En mijn vrees is dat ze dan ineens allemaal toch op mij gaan. Ja, want ze zeggen tegen mij dat ze met mij samen op Vin gaan. Ik ben gewoon wel heel bang dat ze dan toch uiteindelijk wel op mij gaan, omdat er een mannenbondje is. Ik maak me wel zorgen voor de eilandraad, omdat het lijkt hier wel een vrouwenkerkhof, joh. Dus ik hoop hier levend vanaf te komen. Ja, eigenlijk wilde ik wel op haar gaan. Maar als jullie zeggen van, we gaan met z'n allen op hem. Denk jij dat het veiliger is? Als iedereen dat gaat doen, dan zekerheid, ja. Maar dan ga je dus nu op Vinnie. Dus ik denk meer mensen gaan op hem van. Maar dan ga je gewoon voor het zekere. Want dan ga ik doe gewoon maar denk ik hetzelfde wat jij doet dan. Hoor. Het is altijd hetzelfde. Je zwakke link moet weg. Want je team is zo sterk als je zwakste link. Dus dat is geen probleem. Iedereen is op dezelfde lijn. Is goed, is makkelijk. Het is duidelijk. Er zijn pijlen gericht op Vincent en Marieke. Toch zit Tobias nog te dubben over het oude plan van Kamp Zuid. Maar hoe krijgt hij dat hier nog voor elkaar? Ik heb een plan. Dat is een complex, groots plan. Want we weten niet of er immuniteitsmunten ingezet worden, of alle stemmen ingezet worden. Ik weet dat ik 2 extra stemmen heb. Dus ja, de dood of de gladiolen. Dan gaan we er gewoon maar voor. Bloed aan mijn zwaard. Voorwaarts. Vreselijk. Ik kan wel janken, maar dit is de enige manier om Matthias en Marieke verder te helpen. Hier op Kamp Noord ben ik een soort van paard van Troje wat hier naar binnen is gereden. Als eerste gekozen en ik steek als eerste een dolk in die rug.
Je gaat met een heel onbehagelijk gevoel weg, omdat toch 4 van deze nieuwe groep zijn oud-Kamp Noorders. Dus je bent in de minderheid. Als jouw hoofd eraf gehakt kan worden, dan gaat iedereen heel raar tegen je doen. Want dat heb ik namelijk de eerste dag gemerkt. Dat merk ik niet. Daardoor denk ik, dus of Vincent of Marieke. Ik heb liever Marieke, maar als iedereen Vincent kiest, dan ga ik gewoon mee met de groep. Ik heb 1 stem tegen. Dus daar baal ik wel even van. Het is zeker geen lekker gevoel om met de stem tegen naar die eilandraad te gaan. Deze expeditie laat geen ruimte voor anonimiteit. Eerdere allianties staan 1 dag na de mix meteen op de tocht. Met mij valt echt over alles te praten. Ik ben niet gehecht aan oude clubjes en dingen en zo. Maar er is meer. De mix heeft vooral op Kamp Noord nogal wat gevolgen voor de sfeer. We hadden alles op Kamp Zuid. We hadden alles. Ineens het was gezellig, we hadden eten. Het lijkt alsof een enkeling er supergevoelig voor is, terwijl anderen er juist zonder pardon overheen walsen. Wat is nou voor onzin dit weer, joh? Echt, jongen. Godverdomme. En dat kan weer gevolgen hebben voor de stemming hier op de eilandraad. Kamp Noord, welkom op de eilandraad. Jullie hebben de immuniteitsproef verloren, dus vanavond gaan jullie iemand wegstemmen. Jullie zijn 1 kamp, de stammen zijn opgeheven en dat betekent dat niemand hier veilig is. Matthias, hoe bevalt het op Kamp Noord? Ja, eigenlijk heel goed. Ik had een beetje het gevoel dat we op een kale rots zouden komen waar helemaal geen bomen staan en een soort klein bij elkaar gescharreld kamp was. Maar het tegendeel is waar. Het is een prachtig eiland, gigantische bomen, een schitterende hut, mooie keuken. Dus het doet eigenlijk niet onder aan Kamp Zuid, mag ik zeggen. Het klinkt bijna als een upgrade. Ja, bijna. Oké. Nordin, hoe zit het met jou? Is de sfeer een beetje veranderd? Nee, het is nog steeds hetzelfde. Ik ben niet beter gewend dan dit. Dus ook voor jou valt het allemaal mee? Ja, en de mensen die erbij zijn gekomen zijn leuke mensen. Dus ik mag ook niet klagen. Het gaat allemaal goed. Vincent, jij kan altijd ontzettend goed analyseren. Ik vroeg me zo af, hoe zie jij deze groep? Ik ben heel blij met de nieuwe samenstelling. Ik vind het echt een verrijking. Vrij gedisciplineerd, gestructureerd. We hebben lekkere dingen gegeten die we niet wisten dat die er eigenlijk op die manier waren of te bereiden waren. Dus nee, ik ben wel vrolijk. Nieuwe inzichten dus? Zeker. Ja. Marieke, je vrouwelijke intuïtie, hoe is jouw kamp? Ja, ik voelde me er vrij snel thuis. Ja? Het is heel fijn om Lies weer te zien. En Lies vond het ook fijn om weer een vrouw erbij te hebben. En hoe zit je hier nu? Het is wel spannend. Ik heb het al vaker gezegd, maar zeker als vrouw ben je kwetsbaar. En Kamp Noord lijkt een soort van vrouwenkerkhof te zijn. Dus ik hoop dat ik daar niet kom te liggen. Toch een beetje lachen als een boer met kiespijn lijkt mij, toch? Nou, ja. Ja. Zeker. Goed. De extra stemmen vind je in je koker. Elke eilandraad zet je minimaal 1 stem in. En je stemt altijd maar op 1 en dezelfde persoon. Heb je een stem tegen, dan wordt die automatisch ingezet op de eerste eilandraad waar je verschijnt. Vanavond is dat bij jou het geval, Matthias. Is dit duidelijk? Dan is het nu tijd om te gaan stemmen. Lies, jij mag als eerst.
is de groep die bepaald heeft. Sorry. Kamp Noord, jullie hebben gestemd. We gaan nu kijken op wie er is gestemd. Maar voordat we dat gaan doen, er zijn overdraagbare immuniteitsmunten in het spel. Is er iemand die zo'n munt nu wil inzetten? Nee. De eerste stem, dat is jouw stem, Matthias. Dat is jouw stem tegen. De tweede stem. Is voor Vincent. De derde stem. Is voor Vincent. De vierde stem is voor Tobias. De vijfde stem is voor Nordin. De zesde stem is voor Nordin. 1 stem voor Matthias, 1 stem voor Tobias, 2 voor Vincent en 2 voor Nordin. De zevende stem is voor Nordin. De achtste stem is voor Nordin. Goed gespeeld. Goed gespeeld. De negende en laatste Goed stem gespeeld. is ook voor Nordin. Ja, toch. Hij weet hoe je dit spel speelt. Hij heeft het spel al een aantal keer heel slim gespeeld. En zo iemand op het eiland hebben is gewoon gevaarlijk. Dus wat nou als we Vincent weten te overtuigen om op Nordin te stemmen... en Marieke, jij en ik stemmen ook op Nordin. Dan ligt Nordin eruit. Ik kan het eigenlijk niet over mijn hart verkrijgen om op hem te stemmen. Nee. Dus ik wil met jullie mee, maar dan stem ik liever gewoon neutraal. Ik voel me zo vies dat dit nu zo moet. Dat betekent, Nordin, Het zit erop. dat jij de meeste stemmen hebt. Wat vind je daarvan? Ja, ik vind het... Ja, het klinkt misschien gek maar ik vind het echt grappig ergens. Gewoon... Maar cynisch grappig of Nee, echt ik heb grappig? gewoon helemaal niks doorgehad. Volgens mij zit ik met een bioloog en een kok, maar het lijken allemaal wel acteurs. Nou, ik heb me ook wel behoorlijk vies gevoeld vandaag. Ja, nee, dat snap ik. Dat voelt niet goed, het is niet prettig, maar het is ook absoluut niet persoonlijk. Nee, maar het is meer gewoon als enige man tussen 4 vrouwen en je zit er nog steeds, dacht je bent gewoon tactisch zo sterk. Beter maar gelijk de kop van de slang eraf, want anders dan win je van ons. Nou, dat zie ik als een compliment. Goed, Kamp Noord. Jullie mogen afscheid nemen van Nordin. Die burger voor mij, hè? Ja, met z'n allen doen. Winnie. En niet geturd, hè? Maak je nee, maak je nee. Ieder wie Ik ieder. weet het, weet je, maak je niet druk. Sterke speler. Tuurlijk. Hele nacht maar goed. Ja, heel makkelijk. Als jullie de volgende proef verliezen, hè?
Nordin. Zoals eerder gezegd, we gooien de boel een beetje om. Mix, wissel. Dat heeft ook gevolgen voor jou. Je bent net weggestemd. Ja. Maar je hoeft niet naar huis. Het avontuur houdt voor jou hier niet op. Jij mag naar Afvallerseiland. Wauw. Jij kan dus je expeditie vervolgen. Kijk, hoe ik net heb gereageerd, dat meen ik ook gewoon. Ik vind het gewoon goed gespeeld, het is gewoon een spel. Maar ik heb ook wel een beetje een ego. En ik zou het toch wel fantastisch vinden als ik op een gegeven moment aankom lopen bij dat diner. En dat degenen die mij hebben weggestemd denken van... Zit deze motherfucker er nog steeds in? We hadden toch met hem afgerekend? Ik heb nu wel echt extra motivatie. Je bent gebrand. Ja, zeker. Je zint op wraak. Venga! Volgende keer. Een nieuw team dat volledig in balans moet zijn. Ze zeggen wel eens, ga lekker puzzelen, want daar word je zo ontspannen van. Hier word je niet ontspannen van. Een nieuwe dag biedt nieuwe kansen. Nu is het ook wel echt tijd voor mij om te laten zien van wat ik gemaakt ben. Ik ga sowieso slapen met 2 ogen open. Ik had ook niet verwacht dat het me zo zou raken eigenlijk.